Vaste radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Ruimte voor Politiek Suriname. Ik ga nu praten met Cedric van Samson, DEA-lid van Suriname in het parlement. Hey Cedric, wat voor week hebben wij gehad in Suriname? Nou, een week met een paar onplezierige zaken. Toch één zelfdoding plus moord. Dus in de relationele sfeer. Dus Lucas had dat die natuurlijk een shock aan je kon. Om eens maar bij de sprakeloze over. Meer het feit omdat hij de Sandische voltrekt doen. In de afgelopen jaren toch met een zekere mate van regelmaat in Suriname, toch? Van een gebeur en soms is het boembigi protesten, maar in wakka stille loop. De hele wereld gechoqueerd. En daarna gebeurt het over 2 maanden weer. Dus sabi, dat we sorry, maar een structurele aanpak in Makeri. Omdat die bepaalde van in relatiesfeer konden heel anders. En we kopen naar een tijdgeest. Sabi, we koppelen naar een tijdgeest, naar een ontwikkeling, naar een afvalibis. Maar ik denk nog met Makandra. Dat bijna eigenlijk kunnen de morgen in een fase per familie kan karo aan krutu. Je begrijpt wat ik bedoel toch? Frans en Takazaan. Toch? Yeah. Dus gewoon voor eenvoudiging is. Maar dat meestal is de boeit waar relatie tussen toes. Maar dat de twee familie bij een bepaalde balans voor. Je hebt sturen en of hoe bemoeien, maar je hebt sturen als aan kan lopen mis. Maar nou vaker je op dat die. Nou op de factoren van je ervaring. Hè? Dat in een intermenselijk verkeer de relaties de vaker aangewezen op elkaar. Waarbij er niemand is die de mensen kan begeleiden, kan het in Sande. En dat staat hij meestal leidt tot bepaalde situaties. Het is niet zo te zijn in dit specifieke geval hoor. Maar het nou aan je ervaring. En er moet structureel wat gaan gebeuren. Snap je toch? Wat zijn nou specifieke gevallen? Wat is eigenlijk gebeurd? Een keer een vrouw keer een man? Ik heb het gemist. Man. Je kan het niet hebben gemist, maar hou toch op man. Het geval van die militair die zich, die zijn dochter van 8 jaar. Ja, het onderzoek moet nog uitwijzen, maar die dochter van 8 jaar is levenloos aangetroffen en hij ook daarna ook levenloos. Dus vanuit de veronderstelling dat dat gebeurt, is een tragisch geval, is dat toch? DNA-lieden werden daarbij voor ondersteunen aan familie, maar meer nog omdat UNO de wetgeving en met je voorkomt bepaalde zijn en bieden een maximale zorg, die opvang in relaties en ook door een beetje stukje begeleiding voor die vaders, want om een geval met kiezen, man ik geef aan dat ja, mi wan zorgen met maar ik voel me horen die me en ja dan we tak een wetgeving en nee dan gaan we jurist dolukatori maar met de jurist wacht die zij met de 2 ouders praten dan fit aan wat chile kon kijken ko allemaal go ervan uit dat zijn de beste die op chain en de beste view of me dat if a day a week op CBD dat 3 am de na you 3 am de na me met kwa de na me maar dan zijn eigenlijk hoe de iemand wet even naar een review of wel kusana de beste die op chain dus ik denk dat die er moet heel veel guidance komen in dat gebied. En qua relatiecounseling. En een Facebook counseling. En een time for lovers counseling. De wet tak over een relatie om afsmassen. Sap van eigo in een relatie. Massa abrupt deskundigheid voor begeleid. Dus maar voor toch maar de tenanga beschrijven. En if uiterst geval aan een man. Voor de man geestelijk kan praten. En passie zonder voor een apon worok doen met trouwen. En in een pis dat die man ingere omleer tak moro. Dus dat na sa hoor me bezig in de afgelopen week zware. Dat is niet eens politiek, na gewoon sociaal tory zijn hoor die bezig. Nee, maar het raakt de politiek ook. Want wij moeten die besluiten nemen om dit aan te pakken ook. En daarna blijven zitten kijken toch. Ik ben los van mensen in de gemeenschap. Ben ik ook in de politiek om verandering te brengen. En politiek moet verandering brengen. Maar wat zou politiek hierin kunnen doen voor een militair die doorgeslagen is en ik hier een dochter? Wat kunnen jullie hier doen als politiek dan? Nou, dus kijk, wanneer zaken een structureel karakter hebben, dat er een gebrek is aan begeleiding bij de gewapende machten. Als dat blijkt uit onderzoek, toch? Dat kun je met wetgeving ervoor gaan zorgen dat die maar heeft zo'n routine pe. Je hebt af en toe een check-up, de maar zonder voor allemaal 74 qua low. En verlaag een drempel naar een psychiatrisch centrum Suriname. Want als je dat bij de mij vind je low man. Maar ik kan go dat even doen naar een depressie toe. Je begrijpt dus. Alle is het zijn dat die volksvertegenwoordiger moest potassen die stappen pretty voor de regering voelen. Hoe vader man kan met beleid voor bieden hulp in gevallen bij iemand bieden hulp. Want in een man zie je maar voor
kieren schrijf, omdat als maar abba denk ik kieren schrijf, no maar beschermen als maar tegen schrijf, hoe lang je maar doen. Maar als maar op een cry out, als maar ook op emotionele problemen, zou je toch geestelijke problemen, dan als je kan ondersteunen als maar door begeleiding, dan op typisch wetgeving kan ik je voorkomen dat ons maar worden gek verklaard als maar de onderbehandeling voor zo'n astma. Begrijp je? Die persoon moet zich niet werk ongeschikt voelen te bijna astma etak over een probleem zijn. Ik denk dat astma dat kan de fysiek ibung, maar geestelijk was aan de hinder die dat in een performt toch. Zeker niet. Ja, dus het is, je wil die drempel lager maken voor naar LPI, Loma of zo. Zullen we elkaar in toch? Ja, dus dat een beetje ook een andere, of dat is nou spoor aan geestelijke zorg voor dat ik op het nou principe. Dus mannen 4 lijkt dan de in mannen 3 of mannen 2. Dus dat wil ik meisje delijk Loma, maar voor verlaag aan drempel dat. Ja, natuurlijk, want je kan omdrijven pot zorg voor nou een trappressie of kan de in tap de afdelingen ja pas massa kan monitor als dan dat wordt door als man af moet uit de omgeving dat die focus op counseling. Ik begrijp wat ik bedoel toch? Dat als man moet go 4 en zelf apart, misschien moeten we daarop gaan werken en kijken hoe het beleid hierop in kan gaan spelen. Duidelijk. Dan uw vakterrein, politiek. Er is een straatdemonstratie geweest en ondanks, ik weet niet of een vergunning voor aangevraagd waren of vergunning GI uit, maar er is uiteindelijk toch een petitie aangeboden bij de DNA. Hoe kijk je naar deze petitie? Wat staat in de petitie en de demonstratie, de straatdemonstratie? Dus Luco Frans. Tijd over een situatie in Akondre, dan is een situatie voor een demonstratie. Een situatie in Akondre noemen dat voor bedrijf, ondernemers, normaal produceren omdat de man de man bekend actief de gelimiteerd tot 7 uur. Gelukkig die want te horen bedrijven samen doen leveringsdiensten die maar levert aan een uur of 10, toch? Dan je hebt den contactberoepelijk kappers, toch? Barbers, nagelsalonisten, zijn nu al een maand lang geen inkomen hebben. Toch? Met de situatie is van een luchthavenbeheer. Dus maar nu de ik is veel minder money. Like na sa desma begin komen. Desondanks dus maar spaar die bedrijf. Dat na sansa het zijn na kondre. Dat teno moyere een protestactie. Fusa wang volksvertegenwoordiger wang vertegenwoordiger uit de bevolking, want uit het volk, toch? Maar van volksregie. Geef aan dat ama trekken aan de bel. Hoe sansa het gebeurt in de samenleving. Je moet de aandacht hebben van iedere politicus. Want in Luko sa amaitaki. Wie sumanama, wie is sabik bas sa mama. Luko no sa amaitaki. Waarover gaat dit protest? Dus toen meer een oproep zou gedaan door vakbondsleider Michael Salons. Bij een roep alle last minute ambtenaren die alle jaar in dienst zijn. Alle jaar hebben gewerkt. En een jaar geen salaris hebben ontvangen om de protestactie van Sibrano Piqué bij te wonen. Niet te ondersteunen, maar bij te wonen. Dus dan is het eventjes daarmee beginnen. Oké, dus dit is nou het doel voor een demonstratie. Dus. Dit is nou het doel voor een demonstratie. Dus te demonstreren, omdat je van mening dat mensen die op de last minute in dienst genomen zijn, als maar de een jaar in dienst, een regering doen 6 moon, 7 moon, en de man die de no take you in dienst, van je een prestering om een jaar lang te werken zonder dat je geld hebt ontvangen. Dat is een beetje raadsel die niet aan nou. Want een bouwvakker, toch, om als hij haar stong, sabi toch drijfsmenti, en maar dan bouw also gisma, wan her jari, dat amano kis money. Wan radiator reparateur, no maar repareers maar radiator wan her jari. Dan was man op ayamang. Wat prof kapper toe. Nee, even te weten over kapper, met over de echte kapper. Ja, dat kon nog ook die code ergens. Nee, sorry. Dan met over man, zijn de ingeschreven naar KKF-Frank. Dat is pijhuur, toch? Want Theo Chawaning in begrijping. De man dat over de man dat niet abeng. De man lek telis abrasief lugo satapu wa mumba. Goodfellas na tontje wa mumba. De man man draai. En dan het over 7 informatie ik word teken dus met actie misrefi. Want wan barbar no bomang roko wan her jari. Dat is man op man. Dus dan mi wan sap graag. En dat de man moest je alle des maar in beeld met hoe leren voor des maar die hoe ze het hebben gedaan om een heel jaar voor de overheid te werken. Elke dag aan het werk te gaan. Arbeid te verrichten in gaan.
zonder dat ze betaald zijn een jaar lang. Dan vraag ik mezelf af, wat gebeurt er eigenlijk? En dan, te ik ook een reden nu, zei ik kies het voor die nieuwe petitie in. Omdat mijn van mening is dat de situatie in het land erg geworden is en zijn tegen IMF. Want als IMF komt, like van wat de vakbondsleiders stakkie, dan gaat het nog harder worden voor de mensen in de ambtenarij, want het ambtenarenapparaat is nu alle waterhoofd. Maar megado, mi tata. Je nanga je eigen mofo het eis dat die mensen in dienst worden genoemd. Om 4 zinnen daarna te komen zeggen, ja, het overheid is alle waterhoofd. Dan hoe wordt het een waterhoofd? Doordat we het blijven volstoppen. Dus tegelijkertijd je eist dat de smakjes de money. En tegelijkertijd je geeft aan toe dat het overheidsapparaat naar een waterhoofd. En if IMF kon uitrangen die dus dan komt nog bij kijken dat we leven in een COVID-19 situatie. We jaren dat we een variant, een nieuw bouwjaar, van er kwam een powersteering of ABS, amoro snel of amoro besmettelijk, maar een nieuw variant voor het coronavirus. Penono dekba a zorg in a konde onder druk. Scoren no oppo ete. Omdat u de bezig voor Tara kondre komt op een punt bij u kan beheersen a COVID-19 situatie. Min af de eens na alle den besluit sa regering eteki. Maar dan lekte us do iwan kruyara toch Frans. Dat we go met wan hebi sula. A watrai dege. If you no abribi in a botoma da betri John Poposidora sula. Want u deno iwan teranga ting. Dus wie is misref na dit tevreden na de regels na de maatregels sa eteki. Lek pati demi be da woyo derde weg plotseling. School to konde school to tapa woyo. Iedereen moest direct weg. Mi atikampron, maar min of zei de ADCG een opdracht dat hij. Begrijpt u? Dat is een massa de van mening. Dat je ko op die Sernang. Suriname is. Sernang, no bestaat uit een vraag aan een grondgebied wang. Je begrijpt samen dat Frans. Want de gemeenschap te Europa lopen een risico op besmetting. Doordat gewoon we negeren de COVID-19 maatregelen. Min hebben over een vergunning ze een vraag aan. Een protest, want daar heb ik ook een uitgesproken mening over. Omdat dat wet dat motorsuis is een ding van de gouverneur door een druk de malik doodel naar de kom. Dus op je wetgeving dat hij niet napu. Maar het feit dat we een COVID-19 situatie de aangenomen, de gaande nu in zijn naam, en een wet de aangenomen voor een beheerssituatie, en in kader voor een wet dat hij maatregelen teki sa beperk a bewegingsvrijheid voor ini ibiwasma, dan ik vind dat hij op typisch burgerlijke ongehoorzaamheid sa de gedemonstreerd doen, dan ik vind je aan een man zijn mening na nga akondres ranang. Maar dat in een mening na nga desma. If je takikba dat iwan waka door a ICU zonder een mondkap, dat je niet denkt aan veiligheid voor desma die don dape, dat je kan chawalo bacteriën na nga je mofogo dape. Dapek ba si baka suma we waka. Dapek ba si basa na de intensies voor desma disi. Voor begrijp en verantwoordelijkheid zal dit chatten de treffen bepaalde handeling. Dus aan de ene kant, dan moet ik boy kan de ADC bem grijp in. Maar men heeft ervoor gekozen om met een kleine groep ze die petitie toch te laten aanbieden. Waarom? Een hoogste macht voor een democratie door een volk. Dus van volk, ik kon een karikomit aan volksvertegenwoordiging. Dat je arki. En natuurlijk was de politie daarom het geheel in goede banen te leiden, wat ik overigens te complimenteren vind. Maar die migo luko achterliggende gedachte, dan is je dat ik kreeg gewoon het idee dat het hier veel te maken heeft met een bepaalde mate van onrust creëren in het land, gelet op de tijd waarop een bepaald proces weer voor de rechter zal verschijnen. Nou ja, dag morgen, die dan wat ik dacht. Dus je moet me verklaren en ik me even verstaan. Dus deze demonstratie voor Sibrano Pigé naar een vakbondsleider, nou, zei Kari, heeft te maken met een rechtszaak voor tussen. Heb je daarover? Ja, maar wat zou een bepaalde sfeer in aankomen. En Frans, ik moet uit House of Chucha met Sap van de San House of Chucha. En het toeval, hoe Sap van de San City. Hoe Sap van de San City, dus
Ik vind het erg dat het zoekt dat toch weer alles aan inbakken. Alleen voor jou typisch frustratie bakken komt aan beleid. Want aan de leiders je doet. Aan de toki na Brunswijk je doet. Na a volk je doet efficiënt a kondre kompoti wan situatie. Pedale uno ap anu na aimoro voor hoor a zorg. Want dat heb je van ook bata. Ja. Alla de pressa betapu lek opvanglocatie op baka, tenti pot baka. Dus if man maar begrijpt dat no eventjes om zo rustig in na boto, want we hebben zo'n hele sula. If you want jump voor die gera, want dat in ding no was mij na boto. Ja, maar hoe lang asula die zit duur dan? Maar anu lek kondre wan die na sula na hier, grond tapu die na sula, de man de bisa die me kwaso en fes die allemaal nou, heb me makara a vaccin was wel fes. Je begrijpt wat ik bedoel. Oké. Dus wat ligt er wel in het tunnel, dus go met a punt dat die hoe kan op controle tappen, maar kom ik aan de lopen uit, dan had ik brasjon tak, de man op zuurstof me volgens mij. Oké, naar een buurland, om leren, zei je rapet, toch? Ja toch? Ik loop om je heen, dan was hij niet gefout om je heen, de man dat die met barbij bro. Natouw. Nee, om nating, if je natouw drie bakken scheren poer direct. Je begrijpt toch? Klaar, wie mooi. Dan gaan de lyrics. Hé, maar hier nou, EU naar assemblee. Dus EU is jouw petitie, toch? Wat staat erin? Wat Mino vindt een petitie? En ik dacht dat je het voor mij zou sturen, maar Mino is jouw petitie. Nee. Ik heb het alleen. We waren die dag niet aanwezig in zijn totaliteit. Het was slechts commissievergadering voor de DNA-leden die daar moesten zijn. Leden van de vaste commissie. Ik ben wel van een van die commissies toehoorde, maar op dat moment was ik met de andere zaak bezig. Met de andere DNA-lid zou ik met rond in een foto. Dus dan ben je aanwezig. Maar belangrijk om te weten is dat ik heb naar die punten geluisterd die men heeft opgelezen. Nog die petitie dien in. Dan dat me haal de punten eruit. En Sammy vindt zo jammer dat de man hoort op het konten dat. En de man het niet eens over dat groep die juist jouw petitie kon adien en bakken. Dat naar de echte kappers. Meneer, dat groep dat die. Is je in een gym? Snap ze dan? Dat met die. Die mentor. Snap ze wat groep de conversie? Ja? Ja, wat goed van Baka PK, Baka protestmanifestatie voor de vakbondleiders van de NDP en PK, if je Lucas aan boel van hand. Toch? Dus protest. NDP en PK, allemaal shit dat op, wat ik nou, maar ik ben hoor voor de kijk in Sernare. Ik heb ook precies dat soort pace als aan de promote. Dat is zo op duidelijk van de. Hoe hoor maar gaan voor de kijk. Dus Baka protest voor NDP en PK. Dan de maar echte kappers over Sami betaking ba in DNA, want in DNA mi be takatorik ba dat uno kan tap dem kapsalon, uno kan tap dem barber, if uno regel a subsidie die amang, if uno regel a steun gomita want fa amauta oso. Want barber na dag op dag amam kise money, ala day amam kisa money. If a money no de ala day, amam kise wekelijks. Dus amam moest oppoffen met money. Amam prester, ano tekenen en naar huis gaan. Isabi dus vanaf die als aan het begin, me begin actie ako over team sa uap in DNA, toch, commissie, dat ko begin dus na lang de protocollen, want me sabi fu wan pres kan de operationeel in een COVID situatie. Dus dan na de protocollen moest zetten, le protocollen tak het protocol puur. Am zetten dus a protocol moest zetten en dan protocol a fasi van jou roko. We make regels tak onder a situatie die voorkomt broeia, we roko na de regel disi. Dus if na bijvoorbeeld toesman wacht de in een barbershop no mo, isabi en man weer de mondkap en kan de wat tenti moest pot na dorosi waardoor alles maar kan do onder dat tenti like van no wallo apotheek na een bepaalde winkelzaken boa systeem dat in. Dan if dat naar de protocollen, dan we stel de protocollen samen en we werken eraan dat in een wiki die zei kon ba a meeting komt tussen a commissie sang stel de protocollen vast samen met een vertegenwoordiger voor de barberbisi. Omdat die de maar takatori, met dat nou, die takatori ba in DNA en die wacht die a COVID commissie komt uit, maar natuurlijk de maar effect ook te een beheersing voor de situatie. En dat eigenlijk de maar last item bepaalde van de praktisch. Omdat de meeste man in vakgebied, sabi toch? Maar misap vaak de mensen de tapa day-to-day hustle. Alle beperking tap bewegingsvrijheid voor een klant of op direct invloed tap aan masaka. Begrijp je? Dus vanuit een oogpunt dat altijd met aanbelichting met een COVID-commissie, maar alleen de altijd tussen wat is de veiligheid voor de gemeenschap, dan gaan ze naar pispe ook kan tolereren aan mate voor vrijheid, dat ook kan die vrijheid dat zonder op broeia komt. Want if, look naar een van de man nu, alles met kusuk money,
tide na woyo o men bata extra gruntu wan ama yerek bata kande wa lockdown no kon dus allemaal nu is op begin op money voor begin ze bepaalde producten op. Dus dat is aan de heel schokkend te doen. Dus goed te kunnen met een woyo naar een bestuursdienst erbij. Dus ja, het is schokkend, maar zijn maatregelen die de mensen moeten nemen. Duidelijk. Ik neem de politieke week met je door. Cedric. Dan is er alweer een benoeming bij NVB. Het stoort mij niet hoor, maar ik hoor een dochter van Brunswijk en het beheert de social media. Hoe kijk je naar? Kijk, directeur? Ik ga zeggen hoor. Als we het beleid echt gaan moeten beoordelen op benoemingen, dan weet ik niet wanneer we gaan kijken naar de prestaties van de mensen. Toch, want kijk, ik heb dit vanaf het begin aangegeven van kijk, als je mensen dicht bij jou in functie zet, ga je de mensen niet de gelegenheid geven om zich te kunnen bewijzen, omdat de mensen al beginnen met een negatief smet. Dat is zoals maar. Het gaat niet meer om kennis en kunde, omdat er wordt geacht dat omdat je een dochter van een minister bent, een president of vicepresident bent, dat je dus geen kwaliteiten zou kunnen bezitten om een job uit te voeren. Natuurlijk stuurt het een verkeerd signaal. Omdat wanneer we dit hebben afgekeurd bij de vorige regering, dan is het helemaal geen goed signaal dat het ook gebeurt bij deze regering. Maar wanneer we enkel alleen ons blind staren op de benoemingen van de mensen, dus omdat na Frans en Frans na Aman Brada, dat Frans no boom in een functie. Dus voor Frans bigi one big ba, Frans no boom. Omdat Aman Brada, misabi de man af wan pana wona tumma, maar Aman Brada, migado da, oten wo boa kondere op. Zijde met de oude man moet of Holland zijn, no man is op niks van man. Toch? Wie is allemaal bij van spreken dan op pedofiel naar Holland? Maar man kassen dan. Aman kogen een presentatie. Maar nou, ik denk dat we dit zouden moeten doen en dan gaan vanaf dit zo doen. Ja, hij is gelijk de beste. En niemand heeft wat te zeggen. Dat is het probleem wat we in dit land hebben. Gelijk asabdu sabu serefi en met tak unegenu serefi. Natuurlijk ja, als een nek jongen boet teken te je pot a dochter voor een assembleet of een dochter voor een minister, dochter voor een president. Maar als we enkel alleen ons gaan blijven blind staren op een benoeming, dan moeten we beoordelen aan Roko Desmadu. Dus voor jou is die prestatie belangrijker dan die naam? Nee, omdat ik word al moe van iedereen die benoemd wordt. Want het eerst was het family en friends. Daarnaast mij tegen, ja, er moet een beroemdje jari zijn. Wat ik al zo grappig vond. Daarna wordt het ja, één familie, wordt steeds één familienaam. Dus, mina ga je saptak een familienaam, Pinas nou een biggie familie. Pinas. Tumsi. De lei, toch? Dus dat wat ik, if one minister, of one Pinas minister nu. Dan nou, Pinas nou mag er ook nergens, moro. Ja, maar het is, kijk, natuurlijk, als man op de kwaliteiten, dat kan je aangeven. Maar als we elke keer gaan blijven fitten, if alle uitzending, we hebben over een benoeming, voor een sma, omdat dat een stemming op de iemand familiaire band, dan wil dat dus zeggen dat wanneer je in politiek stapt, dat niemand in jouw familie meer een toekomst mag hebben. Omdat dat wil zeggen, het gaat dus via jou zijn. Als we gaan kijken, als die mensen op basis van hun kwaliteiten zijn geplaatst, dan oké, dan geeft de persoon de kans om zich te bewijzen. En van normaal was je direct dat, nou, hoor net zo snel. Geen probleem. Okay. Maar we beginnen oordelen op basis van een ding. Ja, ik hoor daar weer een bijzonder, dus dan moet niemand die bijzonder hier daar zitten. Maar ja. Je standpunt is duidelijk. Er is geld gestolen, 500.000 SRD bij een hoe noem je het? Commissariaat, districtscommissaris. Kan je mij meer vertellen hierover? Dus ik werk niet daar. Ik ken het camerasysteem, ik heb het ook uit de krant. Ik sprak toevallig met die DC en hij zei met onderzoek vorderen bij de politie. En jere want toen zijn dat de man die dichtbij Baflosa zaken. Dus ik hoor even een moment om te kijken wat de justitie ervan brengt. Maar natuurlijk, het is vervelend wanneer er een dag voor de uitbetaling het geld daar gestolen wordt. Dan vraag je je af van, hebben we wel alle veiligheidsdiensten van dit land onder de macht van deze regering? Want het is toch reinste onzin dat je geld daar gaat zetten en we zeker 2 korpsen hebben die we daar hadden kunnen plaatsen. Zeker 2 korpsen. Je wat hij me op het BBS dat je want niet of toe. Op het zodat je dat je want niet of toe. Dus je vraagt je soms echt af van maar wat doe ik? Wel de inlichtingen maar afzenden. Dus snap je waarom ik al lang aangaf dat zoiets bij DNV daar moet worden opgelost? Wat? Het is eigenlijk de criminele vrijspel. Like naar de criminele draaisysteem. Want logisch weten dat if je pot money want president, like die pot kassie want president, je kan de moeite kant.
Dat wat ik in het begin beveiliging toch. Vanaf fos ammonie begin door dat beveiliging neemt dat ik bang. Maar ja, het zal liggen aan de mensen die in dit land de veiligheid tot nu toe regelen. Ja, want vorige regering, Yusuf Sabi, de Maratbe, ze hadden lange vingers. Dus te meer in het Tory is dan meteen van, oh, toch Nee, weer daarom is dat toe, meneer pleit nooit maar vrij of zo, met dat gewoon. Er is heel slordig gewerkt als je het goed bekijkt, want wetende dat je een bepaald plan met een bepaalde uitbetaling te doen, moet je wel ervoor zorgen dat een bewaking dit toch goed boezit, dan maar het napu ade fudjet. Dat voor pura go to van plat. Allemaal napangen gore, die zei daar. Suma wan kalonko. Begrijp je dus? Maar dan stel me voor dat als staat nou ernstig naar je money. Dat je maar ernstig naar je monitor is daar. Veiligheidsdiensten voor noemen. Even na bewust of bewusteloos maar. Give me misschien bepaalde zaken kan gebeuren. Voor zorgen dat het vast naar bij gebeurt. Want met kennis gewoon voor zijn met Lucas situatie. Dat zo kan ik de man die veiligheidskennis verder opgeleid voor de zaak. Wie moeten wij hiervoor aansprakelijk stellen? Zo, kijk, die hele keten, want kijk, je gaat alvast een uitbetaling doen via een locatie. Dan moet je alvast even zorgen dat het ammonie door het op een locatie. Je meldt de veiligheidsdienst dat je moet op bewaking. Dat naar de justitie en politie dat je moet op bewaking. Er is heel veel kunnen gebeuren om dit te voorkomen. Dus men moet echt de beesten doorhalen op bepaalde plaatsen. Als een stop voor security voor apparaat natuurlijk, dan moet die weg. In elk land, wanneer zoiets is gebeurd, volgen de consequenties. Dus ik kijk uit naar de consequenties, want anders dan ga je het volk het idee geven alsof het gewoon door een hoedje gespeeld is. Maar laten we vooralsnog rustig het onderzoek afwachten en dan horen we hoe de vork in de stuur zit. Maar ik zeg gewoon vanuit mijn bevinding, ik vind men dat heel veel kunnen doen om dit te voorkomen. Ja, oké. Dus er is een onderzoek gaande dus. Ja, precies. Oké. Er is niet veel gebeurd. Misschien heb ik iets gemist op politiek, maar dat zijn de dingen die mij opgevallen is deze week. Dat na benoeming, Astraat petitie, demonstratie. Ik dacht nou een NDP-demonstratie nog? Ja, man. Maar of NDP is er nu als NDP op straat komt, dan wordt de hele straat paars. Nee, maar kijk, dat is logisch toch, want dat wij vergeten. Dus aan de NDP aan mij bedoel. Wat voice bel ik bij de mij vergeten, daar aan het tegen toch. Of of chucha de mij vergeten. Die staat vast aan de zitting. De mannen die roep wallo last minute in dienst genomen ambtenaren op. Toch? Wat mevrouw bij mij kwam voice van, jullie kunnen wel een spontane actie voeren hoor, maar ik kan er nu niet bij zijn. Dus al die mensen, dus ondergrond mij zit, dus aan de man ondergrond lekkie. Coronina Sams aan de man probeert toe. Want gewezen minister, go weekend dat ik go freebie, baka weekend dat hij de mij barricadera passie. Dus je acties er zit, maar wie is er mee bezig? En mij vergeet op Chins Hernandez. Nikeri Sams aan, dus hoe staat zij de man kon doen alsof. En we kunnen kom de jongens aan, jongeren collectief bij de straat, 2007. Jongeren gewoon, zijn op het motto voor NDP. Maar zo'n partij bij benader voor een bus guru en put alles aan. Zolang is je bus en worden ingezet. En NDP, een mobilisatiekracht voor NDP, anders gaat de man om een draaiwaar konden. Maar dan komt een mobilisatie, anders gaat de man. Dus de mama mobiliseren. Maar je tak het tussen de korps ter beschikking, ik kan go take anytime. Je tak het tussen neus en lippen door. Dus de mobilisatiekracht trangen, maar de man om een draaiwaar konden. No, maar dat is ook lekker toch? Een mobilisatie kan NDP abesang. No, anders gaat de man TTT. Abman zou die afhankelijk voor je op een of andere manier. Even de kat nog vinden. Maar daarom zegt die NDP-informant die mij nu hebt, die zegt van, even naar NDP bij de tapstraat daar, alla de straat die bij Paars staan, zouden we duidelijk zien. Dus wat meneer Samson nu zegt, naar nonsens. Nee, maar ze tak dat we nog als op NDP nooit, want van man best op NDP, dan maar op tak naar zo'n scenario is het niet. Maar ze tak dat we naar groen, maar groentje bepaalde maar wat over NDP, maar dat is pas de zandeel. Maar je hebt operation Antroa ooit? De echte NDP'ers op samen bedoeld, met elkaar rustig. Je moet op staan operation Antroa met elkaar rustig. Oké, wie nou normaal reageren nu, dan amane sabi. Sana operation Antroa. Nee, ben je de echte NDP'ers. Oké. Hey, tot besluit jongen. Want Tory speelt na 25 februari. Houden we Nationale Feestdag nou, 4 feest? Of wat gebeurt met die dag? Zijn jullie denken, wat gaan jullie doen? Wetgever nodig. Als dat die appointje van een dieper liggende oorzaak. En mij vind ik, toch, unom
tak no over te ukis om een kans in het verleden voor kenki bepaalde zijn. Kijk, zeiden met ei moeilijk die generatie die ziet en al een bakka unoja voor begreep bepaalde zijn, omdat ze het niet op school hebben geleerd. Jongeren hebben Nina Pinta Santa Maria geleerd, Abraham Krensen geleerd, maar de politieke geschiedenis vanaf het jaar 2000. Of vanaf het jaar 75 tot het jaar 2000. Wordt niet geleerd aan de kinderen op school. Hoe wil je dat ze een beeld moeten vormen van zaken die zich hebben voltrokken in hun eigen land? We leren jongeren niet om assertief te zijn en mondig te zijn over hun standpunten op school. Maar we verwachten wel wanneer ze 18 jaar zijn dat ze onafhankelijk van een denkwijze van de omgeving een keus moeten maken. Wanneer we over 25 februari praten, dan moeten we ons afvragen waarom het toegelaten is zoveel jaren dat stukje daar Riffoplein genoemd is, terwijl het oud-bureau van politie daar is geweest. Het is de enige keer in de Surinaamse geschiedenis geweest waarop er is geschoten vanuit de Suriname-rivier op het vasteland van Suriname. Zelfs Abraham Krensen is met een rookgordijn voorbij gegaan en heeft de plantages gegeven. Abraham Krensen is zoet niks. Maar dat is nek. Dat is de enige man die zoet dat man vanuit Alibaba. Nee, goed dat verder gaan. En de realiteit is, dat zeg ik heb ook gesproken met de gewezen president Venetiaan hierover. Ik heb hem ook gewezen van, u kent het belang van onderwijs. En de VHP draagt net zoveel op de verantwoordelijkheid voor dit. Dat het onderwijssysteem in de afgelopen jaren niet de waarheid of de kinderen meer inzicht heeft gegeven over wat zich heeft voltrokken in Suriname. Zodat wanneer ze een standpunt innemen, ze niet geïndoctrineerd zijn, maar dat ze breder georiënteerd zijn. Wanneer je nu praat over een vrije dag en je vraagt aan de jongeren, zeggen ze ja, het naar revolutie, dat moet het vrij zijn, want we hebben daar ook onze revolutie gehad. Maar als je ze vraagt van, ga even na, wat is de definitie van een revolutie? Toch? Wat meer, waarom heb je die definitie van dat ik net heb, maar wat is de definitie van een revolutie? Wel, een revolutie is een plotselinge omwenteling vanuit het volk, waarbij er verandering komt in het sociale, het maatschappelijke en de politieke orde. Maar dat wat ook gebeurd is op 25 februari 1980, ik ben ermee opgevoed met de naam Refo. Maar Teyushi, Refo betekent dat je nog een enkele verandering nog kon in het denkwijze. Ook toen die apartheid voor Refo kies democratisch een aantal zetels voor de machtvoerbeleid in Sernang. Ze hebben niets anders gedaan. Dat zaten we vandaag niet met die 200 mensen die daar bij Binnenlandse Zaken in dienst moeten worden genomen. Want er was altijd gesproken over progressie, een landbouwvisie. Toch? Investeren in onze eigen natuurlijke hulpbronnen. Baas in eigen huis zijn. En je kan niet baas in eigen huis zijn en je hebt geld bij 95 mensen geleend. Dan ben je een man. Je bent een man. Nou toch? Dus dan kan je niet praten over een revolutionaire denkwijze. Er is niets revolutionairs eraan. Er zou juist meer innovatie moeten zijn geweest in de afgelopen 10 jaar. Dus wanneer we vragen Refo, dan kijk naar waar we zijn nu, na 10 jaar, die beweging van die Refo aan de macht. Ik kan nog zo die discussie herinneren met mevrouw Rut Weidenbos. Toen ze me gewoon op die Cedric en daar zeg is niet waar. Hoe de fire discussie mevrouw Weidenbos van de NPS, ik van de NDP toen de tijd. Met dat jaar staatsolie is door die Refo gekomen. Wel, baka die a Refo, kies a kans. Vanaf 2010, kom in 2020. Toch? Dan ga ik berekenen dat hij is 16 zodat hij die tekwan kon draaien. Dat 25 februari. Dat in een september de man vindt dat naar ding met staatsolie kon. Dat van december dat die komoro over draaien kon draaien. Dat in 12 jaar tijd, in een goed 8 jaar tijd, in een massa toch een kassafabriek. Huh? Dus dat je toch dat aan je refo bij de wali. No een progressie nog kon. En Mifeni, toen ook geisa bij de toen in Amerika voor revolutie, Che Guevara, isabi toch in een sfeer, maar ze zijn nog ready voor een omwenteling zo en een omwenteling nog komt door wapens. En hoe leren ze het af dat nooit meer als het mag gebeuren dat we in Suriname naar de wapens grijpen wanneer het te maken heeft met ontwikkeling brengen in het land. Want wapens brengen geen ontwikkeling. Ze hebben geen ontwikkeling gebracht. Dat moeten we nu ervaren en niet naar nadenken toezeven. Daarom ben ik niet aan het takken. Misaffa Abedegi, de jongere die kwik in aan bouwta. Omdat hij is een charismatische leider. Aan mij tikken aan volk. Aan mij moxie, aan mij lomplay aan bal aan hij. Toch? Maar aan een leider sang. Tik akgelegenheid die abi voor verander Sernang. Omdat hij kon het. Hij had die zetels om het te doen. Dat vind ik wanneer we vandaag aan de dag willen kijken naar die dag van die Refo. Wat ze Refo noemen.
dan moeten we de test van de definitie van revolutie laten passeren. En van normaal ze attest dat dan is het geen revolutie. En dan moeten we wijs genoeg worden om dat ook vast te stellen. Dat zijn de feiten. We hebben geen revolutie gehad, maar een staatsgreep. Dat is gebeurd. Dus wat doen we met die dag, 25 februari? Voor mij is het een dag om te bezinnen. De vorige president heeft aangegeven dat we, de gewezen president, Venetiaan zijn excellentie, gaf aan dat de vlag een half stuk zouden moeten zijn. Ik wil een stap verder gaan. Als we op 25 februari al de eerste steen zouden kunnen leggen voor de herbouw van het hoofdbureau van politie op dezelfde plaats, dan hebben we een historische fout gecorrigeerd. Dus jij zegt weg met Riffelplein. Krimaplein, steenlegging. Je kan geen Riffelplein hebben als je geen Riffel hebt gehad. Oké. Nee. Het moet heten staatsgriepplein. Aha, dat nee, en ik ben niet voorstander daarvan. Ja, dat is niet sexy, maar en het klinkt sexy, maar staatsgriepplein. Ja, het klinkt sexy, maar even sexy. Gruwelijk, man. If na false hip, abida upo de false hip, met alles machita kan sexy. Dus want misref bij de jongeren saben promoting. Die mischifa de dat met tak en tak no de man fout, want ano dis de man betak de mo do. Ano de verandering dis de man betak de bochari. Toch, en dat alles maar ervaren, en hebben een mening, ik heb het zelf gezien. Alle de ontwikkeling van de man betak de bochari, in Coroni, aloe vera, koekos, bokong. No, de ontwikkeling dat nog komt. Ook een savenfabriek nog komt. A city of para. A city de. Je begrijpt dus alle de ontwikkeling van de man betak de man bochako in een revolutionaire gedachte. En nog komt. Alle de nieuwe banden en sa zogenaamd de konden en sa de man ook diepe bilaterale betrekkingen aan. Like Equatoriaal Guinea. Sang ook je was rotte voor serna voor sang. Soort banden de tussen de toekonderen. Dus temis doluku sa revolutionaire gedachte tjaf dan ik de man abe de waren voor en een reform ik wel op de stang. Naran wel eens af woordvoerder voor vorige president betaking. Een reform ik wel om vinden draai. En dat nooit kan de bedoeling voor een revolutie, maar van een staatsgreep. Oké. Laatste item, Samuel Abi. Wat bespreken mensen van 7 uur 's avonds tot 5 uur in de ochtend, man? President Santokki, ex-president Bouters en VP Brunswijk. Zijn er mee takkie zo lang, boy, Cedric? Mina bij de beheer. Maar je zegt alles. Nee, maar mijn actieminister, mijn actiepresident. Mijn actiepresident, met preso. Sta je tak zo lang. Oh, misap tak na suyo, eta ka presto, misap je actie presto, want immobile yo. Tak zo lang nga, maar if amano man, if amano man die chips spang, of no spam mama goeie. Zij die tak zo lang nga, maar if amai dralen om de zaken heen, maar kijk, het heeft natuurlijk te maken met voet op in akkoord, koetak politiek, toch? Politiek bijna op een bepaalde sfeer, if je naar NPS, naar NDP, une takang ons. Toch? Het is bijna, het was geaccepteerd vroeger. Toch, terwijl de president van Amerika, ik ga om naar Makandra, dat op hoogtijdagen, op bepaalde momenten, ex-president, gewoon, ik vertegenwoordig Akondre. Toch? Yes, dus dat kan. Bepaalde zaken gebeuren. En natuurlijk zijn we politiek nog lang niet op dat punt. En ik vind, wanneer die twee beleidsmakers, of gewezen beleidsmakers en huidige beleidsmakers met elkaar gaan praten, dan wil ik vat hoe die in DNA. Oh, ik denk meneer Abrago actie meneer Asabina sa Abe bedoel eigenlijk. Of tegen doen sakarom. Jawel, maar 8 uur. En dat is het probleem. Ik zeg, als je 8 uur hebt gesproken, waar die fout is gemaakt voor mij, is een kader van transparantie. Dan moet je het niet laten voor de media om je te vragen. Je moet na het gesprek al direct hebben gezegd, even kan het met manga Frans takjeren, Frans bel me, en manga man takwantoor. Ja, maar meer maar actie aan dat in afstand. Maar manga man takjeren na hoofdzaak. En dat is dat na eerste sansang. Net lijkt voor jou is wel verang, maar die zou ook bevriend met het, maar dat is niet. Je want volk begrijpen, dat is de opening afvallen. Maar president geeft me aan dat in gentleman's agreement, te je na een man taki u voor een gesprek confidentieel. Dan je hoort het dat met helemaal stop, dan about dat je takje confidentieel. Nee, maar altijd amalayabal dat, dan amalayabal. Ook toen 2015 die ama suku contact na Assis Gardin, na ook toen ama kom met bekend tak en na Assis betaki. Toen alle olanga de ma betaka santak na utaka maar. Dat is een ja. Maar info, dat is dan een opening. Dat hoe lang, maar dat je afgelopen punt. Maar je takanga pres, maar sa pres tegen you. Dat wat je ja pres het takkie confidentieel. Tap op punt dat dan mag geven me aan de kloekolo. Es maar even verwacht dat eng of bewander als hem route of boter of hoe. Kon jong potak alles aan sa etaki privé of zo.
Daarom dat dan bij mij verwachten voor een verkeerde leider. Natuurlijk, ik kan stellen op een gentleman, maar ik zou dan zomaar het je begrijpt. Dus dat na standpunt voor een president en dan man voor me zeiden met eigen gedraging zo ik vast aan je horen, want in business vaker bepaalde massa we select het naar lijnrecht tegenover elkaar. Dat weet ik aan deze reden. Jawel, maar die zet je aardig warm toch? De fans naar Barca voetbal kan naar Madrid te zetten hier deze reden. Ik denk dat ik trainer voetbal kan naar Madrid met dat kan niet. Ja, maar die Cedric is ano Feliciana mas dota kan Feliciana. Nee, ano Feliciana mas. Nou, president wie is ama minister van financiën bijvoorbeeld, ama pennenmeester. Dus nou een trattori toch, nou een president. Dat is logisch. Dus if de mas don't pak je dan attack over hoe draad, minus abi. Kan die mij play alle over dat ja tegen die paar man ja maar ik die paar man dat no se tawa dat mo se tawa die die paar man. Begrijp je? Dus if na dat bij de assansa de man beter dat sabi maar natuurlijk ja give me one san no mo etel en mo taken baka. Mina bij de gesprekken maar in kader van openheid en transparantie dan baka een gesprek de communicatiedienst van de president of een president Seresi. Ben informeren volk daar had je geen ruis in het systeem toch. Dat naar mijn mening over. Duidelijk. Cedric, het is duidelijk voor deze week. Ik hoop je snel binnen een week of 2 weer te spreken. Dankjewel voor je tijd en toelichting. Assembleelid. Oké, thank you voor de gelegenheid, mijn geboden. Cedric van Samson. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.